Welkom bij deze audiotour. Ik ben Freek Vonk, bioloog, natuurliefhebber en helemaal gek op wilde dieren. En dit keer zoek ik de natuur dicht bij huis, namelijk hier in het prachtige Nationaal Park de Oudevenen. En als je dan in het gebied varen, dan krijg je, als je de app gebruikt, automatisch een noemerke in beeld. Waarbij Freek wat vertelt hoe wat wij op dat plak beleefd hebben. Van der Burg had een skofkalien te geren met de bekende bioloog Freek Vonk de audiotour insprutsen. Op 12 plakken in dit bijzondere natuurgebied wordt nieuwsgierige informatie verteld. Maar als je heel goed om je heen kijkt, heb je ook een kans dat je een roofvogel ziet. Want hier zitten verschillende soorten roofvogels. Germ, wat zit hier allemaal? Nou, je kunt treffen een havik, een sperwer, een torenvalk, maar ook de boomvalk kom je hier tegen. Freek is een heel enthousiast persoon. En het was in februari, het was heel koud eigenlijk. Maar we hadden wel mooi waar, dus het weer een fantastische ervaring. De podcast met Freek Vonk is een initiatief van de provincie, het Frieske Geer en het Wetterskip. Het doel is om Ben bekend te maken met al het moois wat de Oudevenen te bieden had. Ik zou het heel mooi vinden als alle band uit Friesland geïnspireerd worden en de Oudevenen die gaan mij helpen met om te jaren wat Freek Vonk te vertellen heeft over dit gebied. Nou, gewoon best wel in de natuur staat, ik kan heel veel leren, dus je hebt heel veel dingen. Dus ja, op zich wel. En het is wel gezellig, maar als je alleen lekker te varen. Als je nog nooit was bent, dan moest je wat van weten. Kun je wat van vogels leren of zo. Heb je net de ijsvogel of de otter gemist? Je kunt hier gelukkig zo vaak terugkomen als je wilt om op zoek te gaan naar deze mooie soorten. Dit was Freek vanuit het prachtige Nationaal Park de Oudevenen. Leuk dat je mee was. Later.